We zijn weer op een volgende camperplaats. Nadat gisteren het gras iets wat te hoog was, daar word je niet altijd vrolijk van, maar goed, geeft niks. We staan nu op een camperplaats en we komen nu aan vanmorgen en alles glad geschoren. Ja, zo kan het ook. Ondanks alle regen van de afgelopen periode, het kan echt. Nou, het is een camperplaats, daar zijn wij al vaker geweest. Daar hebben we ook al volgens mij een paar filmpjes van gemaakt. Het is altijd leuk om hier te komen. We zijn namelijk in Hasselt. Hansestad, Hasselt. Ja, camperplaats eigenlijk aan de rand van de centrum van het dorp. Dus met andere woorden, het is maar een paar meter en een paar tientallen meters. En je bent in het centrum van het dorpje, terrasjes, eetgelegenheden, noem maar op. Het leuke is, je staat hier soort van aan het water. Het is een beetje afhankelijk van hoeveel boten er liggen, want af en toe liggen er een paar boten en dan zie je weinig water. Maar er zijn altijd plekjes waar je wel water ziet. Dus in die zin prima staan hier. Kost €15, all inclusive. Met andere woorden, toilet, douche, afval, ontzorging, water vullen en de camperplaats zelf uiteraard. Inclusief wifi, het zit er allemaal bij in. Nou ja, prima plek. Oh ja, dat is ook misschien ook wel leuk om even te vertellen. Het is hoogseizoen, het is vandaag 15 augustus dat wij dit opnemen. En er is volop plek. Dus met andere woorden, je hoeft niet bovenop elkaar te staan. Je zult in het filmpje zien, er zijn een aantal mensen, ja, dat heet kuddegedrag. Dan heb je aan de voorkant een aantal plaatsen en alles gaat bovenop elkaar staan. Er is plek zat, dus je zou kunnen zeggen van nou, ik laat een extra ruimte ertussen. Dan heeft mijn buurman ook extra ruimte. Nee. Camper aan camper, camper. Laten we zeggen, driekwart van de plaats is niet bezet, van de camperplaats. 1/4 wel. En daar staat bovenop elkaar. Wij niet dus, maar wij staan dan lekker aan de achterzijde. Het komische is, dan heb je ook nog heerlijk uitzicht. Het zal wel weer aan ons liggen, maar dat geeft niets. Iedereen moet doen wat hij zelf wil. Laten we daar even duidelijk op zijn, dat we geen discussies krijgen over wat ik nu vind. Wat is mijn mening? Dus wij gaan van de voorkant weg en we blijven lekker aan de achterkant staan. Nou ja, iedereen gewoon lekker genieten van wat hij zelf wil. Doen wij ook.
We zijn aangekomen in Klarenbeek. Een klein gehuchtje. Eigenlijk totaal buiten Klarenbeek, want dat ligt een eindje verderop, een paar kilometer verderop. Maar het hoort bij Klarenbeek. De camperplaats heet Aan de Beke. Dat zal wel dialect zijn voor Aan de Beek. Hierachter schijnt ergens een beek te liggen. En hier hebben ze een camperplaats met 25 plaatsen. Een beetje in een rondje gemaakt. Direct een opmerking erbij. Daardoor krijg je wat krappere plekken. En je zijstuk loopt wat taps toe. Dus daar moet je rekening mee houden. Op zich de plaatsen kunnen wel hoor. Maar ik vind wel, is mijn gevoel, wel een beetje te krap. Maar gaat van mij voor de prijs wat royaler mogen zijn. Maar goed, ze hebben de camperplaats gemaximaliseerd. Snap ik ook weer. De plek kost €17,50. All inclusive. Dat vind ik nou weer jammer. Waarom alles inclusief? Hè? Terwijl, ja, ik hoef geen stroom. Maar ik mag er wel voor betalen voor degene die het wel wil. Het is geen gezeur van mij. Het is gewoon mijn mening. Ik vind dat je moet betalen voor datgene wat je verbruikt. Dat je water inclusief bent, inclusief doet omdat je geen meter hebt, prima. Maar ik vind voor stroom, ja, daar vind ik dat je een apart tarief voor in rekening zou moeten brengen. Goed, wat ik wel weer heel positief vind van deze camperplaats, die zeggen ja, we willen eigenlijk dat je gewoon op de Bonnefoy aankomt. Daar hebben we het liefst. Staat ik op de website van hun. Maar wil je dan echt reserveren, dan mag dat. Dat doen ze voor een beperkt aantal plaatsen. Ik schat hier zo wel een stuk of 6, 7 die ze hier gereserveerd hadden. Maar deze mensen betalen allemaal €5 extra. Puur voor het reserveren. Ja, als je dan kijkt en je komt hier op de camperplaats aan. Wij waren hier zo tegen 11:30, 11:15. Eigenlijk nog plekjes genoeg. Maar goed, onze camper is 7,5 meter. Veel langer moet je ook niet zijn. Het is namelijk een vrij krappe ronding en er staan overal paaltjes. Dus hou dat goed in de gaten. Zorg dat je bijrijder je goede aanwijzingen geeft. Want ik kan me voorstellen dat hier wel eens wat paaltjes sneuvelen. En dat is niet zo erg, maar die camper van jou. Ja. Nou ja, goed. Oh ja, dat moet ik ook nog even zeggen. Ze hebben hier ook nog een broodjeservice. Niet 7 dagen in de week. De camperplaats is wel 7 dagen in de week, 365 dagen per jaar te bezoeken. Maar van dinsdag tot en met zaterdag kun je broodjes bestellen. Voor 5 uur bestellen heb je de volgende morgen om 7:30 je broodjes. Wordt bezorgd door de plaatselijke bakker. Een echte bakker stond erbij. Dus, nou ja. Oh ja, dat moet ik ook nog even zeggen. Het schijnt dat je hier in de omgeving leuk kunt fietsen. Nou zijn wij op een camperplaats geweest hier een eindje verderop al eens een keer. En je hebt hier wel wat weg. Je moet wel fietspaden nemen. Maar je hebt hier allemaal van die smalle weggetjes. Als je daar fietst, ze komen je echt met 70, 80 voorbij. Dus dat vind ik niet fijn. Dus je moet wel de fietspaden nemen. Althans, tenminste, als jij er geen moeite mee hebt, dat ze je zo voorbij razen. De vouwen uit de broek. Ja, nee, dan is het prima te doen. Nou ja, we gaan hier 1 nachtje vertoeven. Dat vinden wij wel genoeg. Leuke plek, maar voor 1 nachtje.